Oké. Dames en heren, dit is de Lezing voor de weekly lezing. Mensen is nou van op de hoogte dat de Scorpion man is a false person. There is a situation surrounding a Scorpion man and a Ophiuchus and a boogschutter person. Deze mensen zijn valse mensen. Het heeft mee te maken met hoe ze komen aan zijn geld, hoe ze verdient zijn geld. Dinsdag cijfer is over omdat een rechter gaat beslissing maken om een longstanding problemen to an end te komen, okay? Dus there is some sort of a long-term, long-standing issue that was on the gang, and now is it tot een eind gekomen, okay? And it is zoiets als, ik ken voor sommige van jullie een rechtszaak dat ging voor een heel lange tijd. Het is nou tot een eind. It is now behind us, okay? Woensdag, some sort of a positive communicatie komt out. En voor heel veel van jullie mensen is some sort of a positive news. Misschien heeft dit mee te maken met beoordeling op je workfloor, that sort of a dingen. Or it could, it's dat je hebt geslaagd met iets. Dus dat is zeer positief. Voor heel veel van jullie mensen. Op donderdag, sommige van jullie komen in aanraking met de politie. Of kom achter dat iemand dat je was verliefd op is onder some sort of politieonderzoek, oké? Dus het is vrouwen die 50 jaar en ouder, dat is verliefd op iemand. Die persoon is onder some sort of deze person is niet kosher, oké? En doordat deze person is niet kosher, mensen have inzicht aan deze person en recognize dat, ja, jullie vrouwen komen in aanraking met politie omdat een kennis of een vriend of een familielid co-creëert een situatie waar je komt in aanraking met politie of justitie. Vrijdag, wat zien wij is some sort of een geheim van een young ram, LEEUW of boogschutter person of a young crave. Informatie over een crave en een boogschutter person is nou boven water. Some sort of onderzoek is daar, waar mensen is nou van op de hoogte over iets, over een LEEUW en een crave. Oké, geheim van een oude man is nou oud. Dus oude man die had heel veel geld opgelikt of heeft heel veel geld dat je moet terugbetalen en heeft niet terugbetalen. Ik zie dat oude man komt in aanraking ook in chaos, in angst. Omdat mensen recognize dat een oude man had heel veel geld opgenomen en dat was niet van hij of zij, oké? Dus de energie van de koningin is een waterman, visschreef of water. Deze man, een Scorpion man, heeft iets in de verleden gedaan. Visschreef of Scorpion man, iets in de verleden gedaan. Sommige van jullie ram, vrouw, 50 jaar en ouder. Ik ken je ex-partner. Maar deze persoon is een faultable. En de politie is nou, jij bent connected in some sort of een onderzoek. Oké, dat is ramly of boogschutter person. Het is een ex-liefde, het is een kindvader. Maar je bent onder some sort of onderzoek. En ram mensen die is connected to een LEEUW en een boogschutter. Als je hebt connection met een LEEUW en een boogschutter,
Deze leer en deze boodschatten heb je gewoon in aanraking gebracht met justitie. Hij directe nou kijk als Scorpion man en zie hoe fout een Scorpion man is. Een Scorpion man is een foute person. Hoe een Scorpion man komt aan zichzelf is niet normaal. Dus een eind komt omdat zoveel informatie direct heb nou bekijken en recognize hoe een visgrave of Scorpion man komt aan zijn geld. Dat informatie komt uit. Je komt te horen woensdag of zo, woensdag of donderdag. Dan we zien een situatie waar we hebben the energy from a Ramley of boogschutter person. En deze Ramley of boogschutter person co-creates some sort of a situatie waar we zien dat er is some sort of a issue. Heel veel van jullie VUUR mensen have problemen surrounding a grave and a Ramley of boogschutter person that formulate some sort of a chaos waar jullie is nou in belanden. Dus Ram mensen, ik zal zeggen, word voorzichtig in deze week, omdat deze week komt je best wel te zien dat bepaalde dingen, bepaalde situatie lag niet goed bij jullie. En misschien is het je zus, familielid, moeder, dat is een Ramley of boogschutter, omdat deze mensen co-creëren dingen waar je bent in betrokken. Oké. Positive news, omdat als je wordt gepest, Ramley of boogschutter mensen, als je wordt gepest, je komt achter, of mensen komen achter wie zat je te pesten, oké? Mensen komen daar best wel achter. Daar is iets dat komt uit in deze week, Ram mensen, dat je was echt niet van op de hoogte over iemand, wat iemand doet, dat soort van dingen. Je was echt niet over de hoogte wat mensen doet. En nu krijg je inzicht in wat de mensen hebben gedaan. Namaste. Oké, Leo's, het is de weekly lezing. In deze week, op maandag krijg je om te horen iets over iemand dat je was in some sort of a verkering met, dat deze persoon sprak de waarheid niet, oké? Dus het is wat men weeskal of tweeling of een Ramley of boogschutter person, dat deze person have multiple hookups, multiple mensen, deze person sprak de waarheid niet. Het kan iemand van ander land nog geplaatsen. Je krijgt te weten dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht. Dan hebben wij een situatie met de 3 van Pentacles op dinsdag. En iets mee te maken met werk. Sommige van jullie Leo's misschien op dinsdag krijg je some soort of een bericht dat je vader of iemand is in de ziekenhuis. Of een stiermaker of stembokperson is in de ziekenhuis, oké? Woensdag verdriet, oké? Verdriet, some sort of a zwaar verdriet met een situatie. Als jullie had wat conflicts met een weeskal. Deze conflicts, ja, omdat some sort of geheim over een weeskal is nou uit. Ja, verandering voor een weeskal. Ja, huge verandering voor een weeskal. Some sort of a geheim van een weeskal is now out. Donderdag. Donderdag, als je bent op zoek naar ja, een positie en je baan of je wil gewoon van baan veranderen, je krijgt some sort of offer, oké, om samen te werken met iemand. Some sort of a offer komt naar jou naartoe, oké. Dus als je bent op zoek naar een nieuwe baan of je wil een nieuwe uitdaging of zo, iemand gaat je daar even iets ja, aanboden. Vrijdag. Vrijdag kom je achter dat misschien is je collega, je vriendinnetjes,
Ophiuchus, dat is een kreef of een ram, is je grootste vijand. Oké? Dus Leo, ik weet niet wie deze 3 dames is. Eén is een kreef, één is een ram, maar is een kreef of ram is niet echt goed. Je moet voorzichtig hiermee. Deze 2 dames is in heel veel problemen. Deze dame is seen as a false person. Het is een kreef en een Leo. Geen succes voor deze kreef en Leo, especially a young kreef mensen is now and achter iets gekomen. Okay. The energy with a family. A family is now in some sort of a problem. Okay. Yeah. And a family have heel veel geld opgenomen dat was niet van ze. Hoe deze family komt aan de geld en hoe deze family have de geld. Dus zoiets als jullie Leo is hier van op de hoogte. Het heeft mee te maken met een kind of vis family, maar ik ken ook een viskreef. Ja, ik ken gewoon een van de zodiac dat jullie Leo zijn connected, want er is heel veel geld was opgelegd. A family have heel veel geld opgelegd. Oké. En dat is zoiets als de focus in deze week, want het is zoiets als jullie Leo zijn van op de hoogte over deze situatie. En doordat je weet wie en wat is gebeurd, ik zie dat jullie Leo's gaat de waarheid vertellen. Er is zoiets als jullie Leo recognize dat je partner, je vriend of whoever deze persoon is en was niet eerlijk. En heb je gebracht in een situatie dat nou zit je in problemen. En ik zie dat jullie Leo gaat beslissen om gewoon je partner te geven, op te geven of iemand dat je had een affaire met of deze persoon dat heb je in deze situatie gebracht. Ik zie verdriet. Verdriet is hier. Oké, er is heel veel verdriet. Geen succes voor een ram, heb ik gezegd. Mensen nou recognize dat een ram, man of vrouw, hebben de waarheid niet gesproken. Oké, so een ram en een kreef. Deze mensen zijn tussen de leeftijd van 25 en 50. Had de waarheid niet gesproken. Deze mensen hebben some sort of a chaos, some sort of a leugens. Some sort of a leugens. Deze mensen was niet echt eerlijk en oprecht over een situatie. En wat is gebeurd is dat deze mensen worden echt gepakt en gezien. Dus voor sommige van jullie dat werkt met de water en weegschaal of tweeling, het komt op als deze person, some sort of network, some sort of collegaal of zo, het komt to an end. Voor sommige van jullie is een broer. Voor sommige van jullie was iemand dat je was in some sort of a relatie met. Maar deze person spreekt de waarheid niet. Dus ik zie dat jullie Leo gaat collaboreren met de maag. En als je collaboreert met de maag, je komt uit of een problematische situatie. Omdat de maag gaat je helpen om de persoon op te geven. Want het is zoiets als jullie Leo's zijn nou in problemen terechtgekomen door iemand dat je had een affaire met. Deze persoon heb ik geleid op de verkeerde weg om iets te doen waar je wordt nou gepakt. Dus, iemand gaat zeggen tegen jou, hier moet je best wel,
hier moet je best wel degene hierachter opgeven, anders word jij in de problemen gekomen, oké? Dus ja, je moet echt een beslissing gaan maken, Leo, in deze week, oké? Omdat je moet kiezen voor jezelf. Leo's, ik weet niet wie is deze kreef en deze ram, maar een kreef en een ram, het komt op als je vriendinnetjes of je collega's of zo. Hun familie zijn nou betrokken in een grote oplichterij-partij. Oké, 4 van zware, 7 van zware en 4 van zware. Het is oplichterij, het is fraude. En het heeft mee te maken met heel veel geld en rijkdom van andere mensen dat was opgelicht. Oké, dus een eind is hier voor jullie Leo's en een waterman. Dat is de energie van de dood. Degene, dat is, ja, oh my gosh, oké. So, degene, dat is een eind voor een waterman vrouw. En dus het komt op als een rector, iemand in authority, een eind voor deze persoon, omdat deze persoon creates some sort of a fraud. Okay, mensen is zoiets as mensen recognize that this person was van op de hoogte wat hij of zij was aan het doen. And create some sort of a fraud. Dus ja. Snap je? Dus hier heb je best wel een inzicht van wat te komen. Ik hoop dat dit helpt, want het is een zeer positieve week, maar de eind, dus iets in de 11th house, dat komt tot een eind. De 11th house is de huis van waterman. Een weeskal afgelopen, een waterman heeft gelogen. Een weeskal vrouw, een waterman vrouw, een eind voor deze mensen. Deze mensen create some sort of a fraud, and it is now out. Okay. Ik zie dat jullie Leo's gaat vertellen over wat je hebt gedaan om iemand ziek te maken. Dus het is zoiets als jullie Leo collaboreert met een waterman person om iemand ziek te krijgen. En je gaat echt de waarheid vertellen om some sort of a probleem uit te komen. Namaste. Welcome, Ophiuchus. Boodschappen mensen, het is de week. We lezen. Nou, mensen hebben iets achtergekomen over een koppel. Dus maandag krijg je te horen over heel veel geld. Hoe een waterman, weeskal of tweeling krijgen ze geld. Dat deze person heeft multiple avenues open om zijn geld binnen te krijgen. Dus dat voor jullie. Als we kijken de derde dinsdag, een grote diefstal. Mensen nou komen achter dat de kreven hebben diefstal gecreëerd. Deze kreven, groot beoordeling aan een kreef. Mensen hebben inzicht en recognize dat een kreef have some sort of a oplichting gedaan. Een kreef co-creëer met iemand en pak heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte over deze kreef en wat deze kreef zat voor jaren om te doen. Dan zien wij op woensdag een corporation institution krijgt some sort of informatie surrounding a persoon. Een persoon is nou bang omdat de persoon weet dat het kan dat hij of zij in some sort of a problemen komen, oké? Een persoon is in zijn hoofd van de corporation institution is nou achter een man. Mensen nou recognize dat de man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. De corporation institution heeft inzicht en recognize wat de man heeft gedaan. Whoever deze persoon is, man of vrouw, die zijn in zijn hoofd. Het heeft mee te maken met diefstal van heel veel dingen. Diefstal. Dat de man create some sort of a diefstal. Heeft mensen opgelicht.
Het is zoiets als er zit een onderzoeker te kijken aan iemand en die recognizen wat iemand heeft gedaan. Hier hebben wij ook een energie van een huis, some sort of a situation surrounding a house. Sommige van jullie zijn moe of bang voor een situatie surrounding een huis. Deze situatie komt wel te zien wat precies is gebeurd surrounding een situatie met een huis. Hoe een groep of mensen probeert een huis, documentatie en informatie op te lichten. En creëer heel veel geld en hebben heel veel geld verdiend. Ik zie dat sommige van jullie wil some sort of excuses aangeboden aan een koppel. De koppel of een koppel is nou in heel veel problemen surrounding iets mee te maken met geld. Deze koppel of deze persoon, sommige van jullie willen excuses aangeboden aan een koppel. En it is so it says a couple was niet eerlijk. It's surrounding a couple was niet eerlijk. Whatever the issue and the situatie is, mensen nou have inzicht dat a couple was niet eerlijk. Verdriet is hier voor een man, whoever deze man is. Heel veel verdriet is hier voor een man. Deze man kan een zakenman of deze man kan je vader zijn. Heel veel verdriet. Een man heeft geen voet op te staan, omdat mensen hebben inzicht over een man en wat een man heeft gedaan. Dus whoever deze man is en whatever the issue en de situatie is, daar is een man dat heeft geen voet op te staan surrounding een issue of een situatie dat speelt, oké? Dus ik zie dat voor sommige van jullie multiple deuren van opportunity open up in deze week kan positief zijn. A corporation institution is nou van op de hoogte en have some sort of information surrounding a man. A corporation institution have some sort of information surrounding a man en iets wat een man heeft gedaan. Dan we zien de energie van this is a situatie waar mensen pak a crave. Er is iets over a crave dat komt uit. A crave have and create some sort of a multiple incomes. Whoever deze crave is, de crave geheim is nou boven water. Sommige van jullie krijgen een nieuwe liefde, maar de liefde kan van een weeskal. Dus wees voorzichtig. Een weeskal is verliefd op sommige van jullie. Een nieuwe start. Ik zie dat de Scorpion wil some sort of a new start even kan aanbrengen. Ik zie voor sommige van jullie, a Scorpion will some sort of a new start, some sort of a offer and some sort of a new start. A couple is in problemen met, a couple have financial problemen, dus wees voorzichtig. Want je komt achter, misschien is je zus, je broer en zijn partner have some sort of a financial problemen. Dat komt zo op. Je komt daarachter om te weten. Dus wees voorzichtig in deze week. Namaste. Welkom dames en heren. Ophiuchus. We gaan even kijken wat komt op in deze week. Ophiuchus. Heel veel nieuws. Some sort of informatie komt. Dat maken some sort of zorgen voor jullie Ophiuchus. So, some sort of informatie. Informatie komt binnen. Dat maken veel zorgen voor jullie. Dan we zien een situatie waar mensen nou recognize. It's like jullie Ophiuchus vrouw krijgt some sort of informatie. Ik zie sommige van jullie gaat teksten een en weer met iemand. Some sort of a conflict. Via text message met iemand. Dat zag ik ook. Dinsdag de conflict is nou over. Omdat die recognize dat de man, een maagman, have niet de waarheid gesproken. Iemand heeft evidence dat de maagman heeft de waarheid niet gesproken. Een steenbokman of iemand, een coworker, een collega, is nou, maakt ze zorgen. There is iets surrounding een collega en een collega maakt ze nou zorgen, oké? Dan woensdag, jullie komen achter dat there's some sort of a onderzoek that is aan de gang. Het heeft mee te maken met
een Aquarian person, een waterman person, een mens. Een waterman mensen hebben iets gedaan. De rechter zit te bekijken, some soort van informatie over een waterman person. Dan we zien een crave persoon. Sommige van jullie dat connect met de crave of een vis. Deze persoon staat stevig op iemand om geld terug te sturen. Dus sommige van jullie hebben iets met een steerman of een maatman. En je wil je geld terug. En je staat stevig in je schoenen dat je wil je geld terug. Dan we zien de energie van iets mee te maken met een reisdocumentatie of een auto. Mensen in authority zitten soms soort van onderzoek te doen aan een auto. Oké, dus ik weet niet, als is jouw auto of is iemand anders auto, maar ik zie dat soms soort van onderzoek wordt gedaan aan een auto. Iemand is vals. Een Leo, het is een stier. De energie van een stier. Een stier dat is connected met jullie. Een stier vertelt over some sort of a false contractual overeenkomst. Dus mensen now recognize that there was some sort of a false contractual overeenkomst. A steer, whoever the steer is so it is authority recognized that a steer have some sort of a false contractual overeenkomst. Sommige van jullie that connect met a Leo have some sort of a brick gekregen. The conflict is now over. Mensen recognize dat a Leo had de waarheid niet gesproken. There is evidence waar een boodschattervrouw is nou gesprek tussen een boodschattervrouw en een man wordt opgeleverd, heel veel informatie. De rechter komt nou aan een man. Whoever deze man is en whatever zit te gebeuren. Een waterman maakt ze nou zorgen. De rechter, some sort of a legal problemen komt op voor een waterman. Een man wordt geonderzocht. Een man is gepakt met some sort of a false documentatie. Het is een stiermaker of steenbok wordt gepakt voor some sort of a false documentatie. Mensen recognize dat deze man gedragen false documentatie. Okay. There is some sort of a onderzoek dat wordt nogmaals geplaatst op een waterman. Een waterman dat is connected met jullie. Mensen is in legal problemen. Een waterman is, sommige van jullie is connected met de waterman. Whether is een man of een vrouw, there is some sort of a onderzoek geplaatst aan een waterman. Als deze waterman is een man of een vrouw, some sort of a onderzoek is geplaatst aan een waterman. Een waterman heeft iets gedaan en some sort of a onderzoek is geplaatst aan deze persoon. Dus een man is nou in heel veel problemen. Oké, en als we kijken, er is iets surrounding een auto en heel veel geld. Surrounding een situatie met de auto. False, there's a false person. A false person gedragen some sort of a contractual overeenkomst. Okay, he is deze false person and whatever is aan de hand. A false person gedragen some sort of a contractual overeenkomst. Dat is niet voor ze. Ik kan een auto, een rijbewijs of zo, maar die informatie is niet van ze. En nou mensen is nou van op de hoogte en krijgen inzicht. A weeskal is a false person. Mensen hebben nou gezien dat de weeskal is a false person. So is a steer gaat a weeskal opgever. A weeskal person is a false person. Dus wees voorzichtig. Namaste.